Dag fijne bezoekers van Poëziecafé in Venster Amstelveen. Helaas kunnen we dit keer niet bij elkaar komen en moeten we de gedichten voordragen via een videoboodschap. Ik hoop dat jullie hebben genoten van de laatste keer dat we samen waren en ook van de bundel uit het hart die ik toen heb mogen meegeven aan alle bezoekers. En ik beloof de volgende keer dat we samen komen zal ik opnieuw een bloemlezing meenemen voor jullie. Ik hoop dat het snel zal zijn. Goedendag ook lieve lezers van Aalsmeer en Kuurlstaart thuis. Ook jullie hebben de link gekregen om deze video te zien. En ik vind het leuk om regelmatig te mogen schrijven in een mooie magazine. Vanwege het thema van de Poëzieweek Samen heb ik een gedichtje. Het heet Weer Even Samen. En ik ben erop gekomen omdat ik pas een vrouw tegenkwam waarmee vroeger in het ver verleden, in mijn tienertijd, ik heel kort verkering heb gehad. En ze zei, ik heb jouw pasfoto nog. Dat is de reden voor het volgende gedicht. Weer even samen. Een doodgewaand vlindertje. In buik klappert haar niet geroeste vleugeltjes. Haar roeder vloog rechtsaf. En ik links, waar ik niet wist te schuilen. Ogen ontvoerden, blikken namen mee. Nieuwe lakens werden gedeeld. Een rupsje kan vaak verpoppen. Voor vleugeltjes met meer perfectie. Minder glijvlucht, weinig turbulentie, op veilige hoogte. Maar niet hoog genoeg om te kunnen turen naar de randen van jouw horizon. Ik heb jouw pasfoto nog, zeg je. Een glimlach glimt me toe. Heel even klaffert de vleugel. Terwijl ik staar met mijn prima leven naar jou, alles goed voor elkaar. Wat zou nou als en hoe zou indien? Ik die jou niet meer, zeg ik. Het klappert niet meer. Beide weer ver over de kim. Ik ga vanavond maar eens mijn archief in. Misschien heb ik jouw pasfoto toch nog wel bewaard. Tot volgende keer, tot volgende maand. Ik hoop samen bij elkaar in Poëziecafé en anders online in een nieuwe videoboodschap. Tot ziens.